ik moet het gewoon even goed proberen. Ik ga het nog een keer proberen hoor. Even kijken, daar gaan we. Fiebelen, fabbelen, fee! Ja, weer die donder. Ja, ik, die donder die kan ik nou wel, hè? Ja, maar ik schrik me iedere keer een rondje echt warm. Maar ik moet me gewoon goed concentreren. Ja! En dat weet ik niet. En ik probeer even deze spreuk. Ik ga het nog een keer zeggen. Fiebelen, fabbelen, fee! Misschien werkt het gewoon beter als ik een spreuk denk in mijn hoofd. Oké, daar gaan we. Oh, nee, dat is natuurlijk lente. Hé! Hey. Ja, nee, inderdaad, het werkt ook niet, want dit is ook lente. Oh, ik ga hier even naar binnen hoor. Maar ik kan het allemaal, hè? Echt waar? Echt, ik kan het allemaal. Een storm? Geen probleem. Donder? Doe ik voor je. Bliksem? Makkion. Donder en bliksem? Lastig, lastig. Maar ook dat kan ik. Zon, regen, hagel en zelfs een regenboog. Weet je hoe moeilijk dat is? Een regenboog toveren? Al die kleuren, maar ik kan het allemaal, echt waar, ja. Maar ja, wat is nou de grote opdracht van mijn weerstentamen? Heeft iemand een idee? Weet jij het misschien? Het is heel koud, het valt met van die vlokjes naar beneden. Iemand een idee? Ja. Sneeuw, sneeuw, inderdaad, sneeuw. Maar echte sneeuw, dat is nog niet zo makkelijk als dat het lijkt. Wist je dat geen één sneeuwvlokje hetzelfde is? Echt waar. Ieder sneeuwvlokje is weer anders. Ja, daarom ook moet ik me goed concentreren. Daar gaan we. Fiebelen, fabbelen, fee! Zie je weer niet? Ja, weet je wat het misschien ook gewoon is? Ik hou ook helemaal niet van de kou. Nee joh, ik heb het ook altijd koud. Oh, nog zoiets. Wintersport, vakantie. Sporten op vakantie. Nee, je hebt mij niet gezien. Ik zit veel liever lekker in de zon. Maar ja, als ik mijn tentamen niet haal, dan moet ik een hertentamen doen. Oh nee, en dat wil ik echt niet. Nee, ik moet me gewoon goed concentreren. Daar gaan we nog een keer. Ik heb zo hard gestudeerd, echt waar. Wat gaat er nou steeds mis? Ik weet dat ik dit kan. Dit moet werken. En dit moet slagen. Als zo'n eerste keer mislukt, komen de vragen. Als dit fout gaat, korte metten. Ik dacht, omdat ik niet zat op te letten.
het raam regen. Oh. Een ander moment zonneschijn. Oeps. Een moment later hagel. Klopt. En weer een ander moment onweer. Oh, sorry. Ja, het dondert om de haverklap, Vee. Pinocchio, ik kan er echt niets aan doen. Het hele dorp wordt er een beetje moe van. Geppetto, die keek uit het raam, mooi weer. Dus hij wil een wandeling gaan maken. Ja. Hij zet één voet buiten de deur. En wat denk je? Hagel! Oh ja, het is weer examentijd. Ugh, wat is dit keer de opdracht? Sneeuw! Oh, sneeuw? En ik hou niet eens van sneeuw. Oh, ik vind sneeuw geweldig. Dansen in de sneeuw. Dansen in de sneeuw? Ja. Maar wat is daar dan leuk aan? Oh, zwieren tussen al die vallende vlokjes. Oh. Daarbij is dansen altijd leuk. Ja? Let maar op. Want dan heb ik pas last, omdat ik ook zo moeilijk stil kan blijven staan. Ook al ben ik dan van hout, ik hou van dansen. Een zoveel dame bouwt, maar hou van dansen. Ik heb de wereld te ontdekken, zoveel nieuwe plekken. Maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Samen dansen! Oh, goed idee! Ja. Dus zouden jullie met mij mee willen doen allemaal? Ja? Blijf ook lekker wandelen. Ja, oké, ja. Oké. Okay. Oh, ja. Ja. We beginnen met stappen. Stappen, kunnen ja. We dat gewoon? Stap allemaal maar lekker mee. Heel goed. Ja, en daarna gaan we zwaaien. Met je armen heen en weer. Heel goed. Ja. En dan springen we zo hoog als je kan. Die kan ja, wel wat hoger. Ja, wel wat hoger. Ja, heel goed. En dan draaien we terug. Nee, dat telt helemaal niet. Oh, ja, maar als ik mijn tentamen niet haal, dan word ik uit de Feeënacademie gezet. Oh. Oh, ik moet me gewoon concentreren. Vee? Ja, wat was het nou? Vee? Ik weet het niet meer hoe het... Vee! Oh! Het moet toch eerst vriezen? Als het te warm is, dan smelt ieder sneeuwvlokje meteen. Hé, daar zit best wel wat in. Ja, maar ik weet eigenlijk niet of je dat kan. Vrieskoud toveren. Zeg. Ja? Ik had van mijn tentamen vrieskoud een hele dikke vette 8. Een 8! Ja? En dan is dat toch de eerste stap? Vrieskoud? Ja. Hey, dat is helemaal nog niet zo slecht gedacht. Nou, kom op. Oké, okay, ik ga het proberen. Ja. Fiebelen, fobbelen, vee! Zo. Dat was hem. Ja, okay. Dat was hem. Ja, dat was hem. Zo. Het wordt al kouder, voel je dat? Nee.
Nee, nee. Nee. Jullie wel, hè? Wat een kou. Oh, je ziet zelfs de adem al. Oh, nou, ik ga ook even wat halen ervoor. Ja, oké. Het is zo wel heel erg koud. Nou. Ja, nou precies. Nou, Vee. Dit is niet helemaal goed, hoor, Vee. Ik weet niet wat er aan de hand is, maar ik kan niet dansen. Door die vrieskou vries ik vast. Ik kan niet dansen. Koud, dat schijnt bij sneeuw te horen, maar ik wist niet van te voelen dat mijn lijf bevriest. Eindelijk rust. Oké, de vrieskou is gelukt. Nu die vlokjes nog. Hoe doen we dat met de vlokjes? Pinocchio, ideeën. Hallo. Pinocchio, ik vraag je wat. Koekoek. Nou ja, oké. Prima, dan zeg je toch lekker niets. Oh goed. Vlokjes. Ja, als ik een sneeuwbui maak met allemaal dezelfde vlokjes... Ja, dan krijg ik alsnog een onvoldoende. Oh, en mijn lerares weersomstandigheden is zo pietlut. Oh. Ja, oh, maar liegen kan je wel. En antwoord geven op mijn vragen kan je niet. Hé, wat? Zit je kaak vast? Oh, je bent hartstikke koud. Je bent hartstikke bevroren. Wacht. Ik wrijf je kaak even warm. Ik ben helemaal bevroren. Oh, ja, maar zeg dat dan. Ja, dat gaat een beetje lastig als je kaken bevroren zijn. En je neus dan? Nou, ik zei steeds tegen mezelf, ik kan niet dansen. Ah. En ook als ik tegen mezelf lieg, dan groeit mijn neus. Hé, maar dat is best wel slim. Oh. Ja, hey, Vee. Ja. Zal ik ooit kunnen dansen in de sneeuw, denk je? Ik ben bang van niet, Pinocchio. Dat vind ik heel jammer. Ja, we moeten toch iets kunnen verzinnen waardoor Pinocchio nog steeds kan dansen als het vriest. Maar echt, maar wat dan? Ik weet. Wat? Oh, vuur natuurlijk! Wat? Vuur? Ja! Nee. Houtpop is ook niet slim met vuur, nee. Oh! Maar ik ben geslaagd voor mijn tentamenstoffen en bol. Ja, oh. Tentamenstoffen en bol? Ja. Even kijken hoor. Ja. Even kijken. Fiebelen, fabbelen. Nee. Vee, wat voor tentamens krijgen jullie eigenlijk allemaal daar? Oh. Ja, gelukt. Oh, cool. Wauw. Even kijken. Wow. Even mijn zo. Ja. Ja. Oh, ja. Oh ja, groen is helemaal jouw kleur. Nou, mooi, je hebt me versierd. En nu? Even wachten, je warmt vanzelf weer op. Oké. Hé, nee, kijk, het is een magische sjaal. Hij doet het gewoon al. Oh. Mijn arm doet het ook. Oh, en ook. Ja. Mijn benen doen het ook weer. Oh, we hebben vrieskou. Ja. En jij kan weer bewegen. Ja. En er is nog letterlijk geen vlokje uit mijn vingers gekomen. Nee. Ja, en ik heb dus een sneeuwbui nodig met allemaal verschillende vlokjes. Ik weet misschien wel iets wat helpt. En dat is? Sneeuwliedjes. Sneeuwliedjes? Ja. Tonight, how I ain't going out in the storm. But it's
and we pace, walking in a winter wonderland. To face and embrace the plans that we face, walking in a winter wonderland. Oh, wat nou, sneeuw! Voor doet vrouw Holle dat eigenlijk? Oh, ja, natuurlijk! Ja. Als vrouw Holle het kan laten sneeuwen, dan kan ik het ook. Ja. Oké, eerst een kussen. Een kussen? Een kussen. Moet u kussen? Die van de Fabula V. Een kussen? Een kus? Nee, een kus! Oh, ja, ik zal hem. Ja, oké, gaan we. Ja. Zal ik het laten sneeuwen? Nee, dit was hem niet. Nee. Nee, nog eens, misschien wat harder, wat harder. Gewoon even. Zal ik het laten sneeuwen? Nee. Zal ik het laten sneeuwen? Vee. Ja. Ik denk dat het goed is dat je nu stopt. Voordat je jezelf passeert. Heb je misschien iets over het hoofd gezien? Een lesboek of... Oh, ja. Maar kijk je dan even mee? Ja, is goed. Okay. Nee. Oh, hier staat het. Sneeuwvlokken zijn met oom zo veel. Spreek de spreuk uit vele kelen. Uit vele kelen. Gaat het dan misschien over de manier waarop je de spreuk zegt? Hé, wat? Nou, met welke stem bedoel ik? Oh, met welke stem? Ja. Hoog? Ja. Nee, dat was het niet. Nee. Andere ideeën misschien? Laag? Ja, laag. Ja. Fibbelen, fabbelen, vee. Ja. Nee, ook niet. Met je gewone stem? Ja, die hebben we al geprobeerd. Ja. Oh, misschien. Met z'n allen. Zo, maar dat is een goed idee. Ja, want luister, spreek de spreuk uit vele kelen. Dat moet je niet alleen doen, dat moet je met een groep doen. Uit vele kelen. Oh, daar heb je hartstikke gelijk. Ja, en iedereen moet meedoen, want hoe meer kelen, hoe beter, toch? Ja, oké, luister. Ja. Ik tel dan zo meteen tot 3. En dan roepen we met z'n allen... Fiebelen, fobbelen, vee. Heel simpel. 1, 2, 3. Fiebelen, fobbelen, vee. Heb jij hem? 1, 2, 3, fiebelen, fobbelen, vee. Oké. Dat gaan we even één keer proberen. Dus 1, 2, 3, fiebelen, fobbelen, vee. En dan doen we met z'n allen. Zijn jullie er klaar voor? Klaar voor. Ja. Pinocchio, ben jij er ook klaar voor? Ja. Oké, dan gaan we. Yes. supergoed meedeed. Ja. Maar de zilver en bronzen cirkel, die is maar de 2 stapjes daarachter. Die daarachter staan, hè? Die grote kinderen. Ja, dat was ja, die deden niet zo goed mee, hè? Jammer. Nee, zullen we het gewoon nog een keer proberen? Ja, en dan moet iedereen meedoen. Ja, met z'n allen. Zeg maar, en dan jullie gewoon zo hard als je kan. Ja. Gaan we. Zijn jullie daar klaar voor? Ja! Oké, daar gaan we dan. Mensen, alle, als eerste vlokken vallen.
Voor wie dat willen, daar maken we mooie foto's en voor wie dat niet meer willen, dan zwaaien we gewoon.